Oeral zitten stickers. Wie toch wel, ze vermijdt je heel best. Zaken staan. Dit is Jelke met redens om mijn nekken. Dit is Ilde met een doekbril op. Nou. Het lijkt op een sneeuwbal. Ja, lijkt op een sneeuwbal, Sa. Nog. We hebben dus een sizehoek. Ja, en die dat? Draaien, size. Oh. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, wie had us tot een heel jierig feestje gewoon. En volgens mij wie dat wel slagen toch jongens? Ja. Vond je het gezellig? Ja. We hier een hele hoeken voor de jeugd. Met Playstation en spultjes en knutselspul. En Ilda, wat hier doe en Roos zo mooi dien. Hey, kun je dat ik nog even vertellen? Wat hier niet zo mooi dien? Stickers, en waar zie je dat al hierop? Open, pakken, Oeral zitten stickers. Wie toch wel, ze vermijdt je heel best. Men, Famke in de ochtend toen zie het op Famke Boers. Maar wie halen ze er wel hellen, hè? Het ziet op het keukenblok, op een morgen, oeral hiek stickers. Maar gelukkig, Chip en ik had ik jaren even aan de slag, want het is wel goed kan. Maar ja jongens, het wie echt super gezellig. Eigenlijk iedereen weer er. Het wie wel heel meer waar, maar gelukkig zie het me droeg. En nou, ik had dus al hier, of ik, we, Jelke en ik ben natuurlijk te Gerritol, want heel trouwt ik net alleen, hè? Nee. Al hier kaartjes kregen en cadeautjes en nou maar ja, dit vond ik echt wel heel leuk. Dit hier Beppe Atja maken. Dit is zaken, maar een voetbal. Gaat ze helemaal zelf maken. Oh, Steenblo zaken, Steenblo. Dit is Jelke met redens om mijn nekken. Dit is Ilde met een doekbril op. Ik vind het altijd heel leuk. En ik met een gitaar. Dit zien we kregen, mijn hartje. Die zit achterop uw naam. En we hebben een saunabon kregen en een ticket naar Danny Vera. Dat vind ik echt heel leuk. En een dinerbon. Nou ja, al die hele leuke dingen. Dus tierenslagen feestje. Maar je mag lezen, Sjoen, dat zaken een listje lutsen hier in de klas. En waar is de zaken, meester? Dirk. Meester Dirk, dit kaartje weer. En zaken houdt van voetbal en meester Dirk houdt van voetbal. Dus wie zijn van wat zijn we nou doen? Nou, we beginnen dus een voetbalmatch. Ik ga het spul binnenkregen. Ik zit dus even uitpakken. Op het listje de stier van al je leuks. En wat hier we helle zaken? Een notitieboekje, Ja? krieszakken Ja? en gekleurde pen. Ja, en hoeveel geld hier we nou nog hoor? 1,50 €, dus we zo'n altijd we genoeg gaan nog. Ja? Nog Iets van chocolade. chocolade of lekker of zo. Ja, of zo'n Sinterklaas chocola. Iets van in je vis. Maar het is vast lukken, jongen. Nou ja, dat is de bal. En de kind, maar we zien dat het trek in past al hier. Pak hem maar uit. Maar hoe? Maar we hebben dan een god. Kies het spul. Ja, je beweegt. Ja. Ook eens in ook zetten. Ja. Let me eens even zien. Als je eens zien dat het past. En dat er nog een letterke bieken. Nou, zo eens zien. Past toen een beetje, Hilda? Wat Ja. is pijpschuim? De wal hier wat. Dat zaak, het spul erin. Ja, Die past. die past. Dit is ideaal, jongens. Notitieboekje past. En dan de deksel erop. Ja, en de kind echt nog wel makkelijk iets voor chocolade. Ik heb nog iets van chocolade bij. Maar goed, nee, ja, dat is een soort puzzel. Nou. Het lijkt op een sneeuwbal. Ja, lijkt het op een sneeuwbal, Sa. Nog. Ja, nou maken we er dus nog zwarte vlakjes op, meid. Superleuk. Met een rode? Nou, doe maar net. Dus ik nou echt mijn voetbal is maar. Nou, dan alsjeblieft, nee, maar dan heet er aan stikken en dan hebben we niks meer. Nee, maar als we wat krijgen. Krieg een haast. Ik zal even een plaatje opzoeken van een voetbal. Hoe we hem tekenen en verven matten. En dan doe ik het eerst met een fineliner. Dan maken ze een stick. Nee, dat waren niet aan, dat is stikken. Eerst met een fineliner en dan geven we mij stift. Of hoe heet het? Verf. Geef hem inverven. Mensen de tafel een klein beetje, geven we lekker verven. We gaan eerst sokken, of eerst een figuurtje uitknippen, uit het karton. En dan geven we die op verschillende plakken dwang. En dan lijntjes ertussen. En ondertussen is heel de weg er ook ontskillen met gismaatje verkriest. Dit is de kriesbeen, denk. Nou, de kriesbal erin. Wauw. Maar die op tafel lezen? Ja, zo, dan kun je met die hoeloeken, zo'n plaatje, zo'n figuurtje. Maar daar nou het karton oplezen. Maar dan zus dat dan, hè? Nee, dat is wel veel, toch? Of maar we dan juist tinderpapier hebben. Dan is misschien beter toch witpapier gewoon. En dan kraakt het op. Zo, dan is het Safira, West Lonsmast. Dat is een beetje een idee. Dat verneemt. Ja, een beziekje maar. Dus ik denk dat het wel... Dat knap. Ja, maar anders maak je er nou nog in. Dat is in ieder geval het model. Toch?
En dan kan die misschien weer een beetje oors maken en dan oer. Nou ja. Dan kan die altijd een beetje bieknippen. Ja. Maar eens met zaken maar even, hè? Het is zaaks in tractatie, hè? Ja, ik doe Surprise. Gaan we dat weer? Oh, daar gaan we weer. Dat heb je vorige keer ook al zeggen, hè? Tractatie, surprise is in mijn hol hetzelfde, maar het is natuurlijk net hetzelfde. Surprise. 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 Ik zit te schinnen. Ik zeg surprise. Waarom had het precies op het hoekje? Had je hem nou gewoon het veller op lezen? Ja, maar je zit lekker op optekenen. Ja, mag dan niet. Tja. Hier zit de eerste lijn. Ja? Zuster? Dit er? Ja. En dan? Wacht je. Maar wat tot het einde? Oh. Dat is aardig moeilijk. Ja, dat is echt lastig, hè? Misschien, joh. Oh, ik ken het echt net. Nou, sure. Voetbal. Gaan we dit zo nu knippen en dan... Die van jaren liep het er echt bot op. Heel knap. Ga dit echt Maar dit is meer een soort hoer zoals die is. Dit echt. Juist. Ja. Ik wil nog een keer muziekje. Dus Maar dat weer Ja, maar gewoon op zonder de filmpje bal. wie het echt niet hoe is. Ja? Ja, zie je wat. Filmpje weet ik niet meer hoe is. Oh. Ik dacht dat het heel makkelijk weer, maar het is toch wel lastig, jongens, hè? Maar ik probeer je. Ja, probeer het maar eens. Sure. Wat in die bal. Ik ben nog wel aan het beste had ik op uitknippen. En dan komen we er al. Ooit, hoop ik. Begin ik ooit misschien niet een uitprinten vinden en dan knippen. Maar ja, dit is een grote uitdaging natuurlijk. Nee, dit is een sizehoek. Ja, en die dat? Draaien, 4, 5, 6. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. oh. En het maakt een viervoet bij zijn Is jaar? die wel 4 voor. Oh ja. Maar dit is size. Maar dit is een normale. Ik vind dit wel mooier. 1, 2, 3, 4, 5. Zie die liedjes wel een... Zie je dat? Hebben we dan die gewoon die krutte wel wel? Maar mij maakt een... 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, Dus ik 6. heet die liedjes Dit is tekenen. extra. Ja, de liedjes wel een hoeske. Ja. Of tenminste een hoeske Dat model. is echt wat zo. Maar ik Ja. ook shit, dit is pas goed. Je zit geen stuk tussen. Oh, dat is helemaal groot, ja. Dan beziek je maar eens in. Ik ook gewoon Die komen er vanzelf weer. wat in die bal weet worden. Ja, ik hoor het beter. Nou, net gekzaken uit de lassenpols. Ik zoek, het ging goed, maar toen zoek ik dit knip. En toen Toen werd het het brik. Ik had toch maar even on het print geweest. Ik had verschillende maten, dus ik dacht dat is ze misschien wel goed, want het is wel best wel een grote bal. Ja. Litsen, middel en grut. Zullen we die maar bedwang? Want dit heel mooi. Heel mooi, maar ik denk net dat dat uitkomt uiteindelijk. Maar dat ik een beetje klapjaars, hè? Zo liep het best wel goed. Du komt echt in de buurt zagen. Maar ik denk toch... Wat doe je? Ik schrik mijn hoedje. Ik kom echt heel wat in de buurt. Tja, ik denk deze jaren lang. Ja. Oké, nou zaken, maar is dit uitknippen, jongen? Wie weet het? Ik kan net goed knippen. Nee, dat is toch wel. Kom op. You can Want do die it. hoekjes trekken wie. Nee, het is gewoon je omheen knippen. Ah, sure, doe. Dit is een viervoek. Ja. En ik denk dat we dat vanuit het midden werken moeten. Dus eerst Jerry Dan dan daar in. En dan houdt iedereen misschien wel op aan. Dan ja, kun je zien dat het uitkomt. Ik kan daar echt wel. Juist, ja. Nou, ik heb een beziekje. dicht wel moeten. Dat denk ik echt. Nou, maar is het geen shit. Dit wordt zo mooi zwart. Zaak, ik heb de vlak een zwart maatje. Ik zal bij deze beginnen, de bovenste kant. En hoe gaat het bij die, Hildi? Ben het eetjes? Schattig. Wow, dat is echt zwaar. Dat is gewoon helemaal zwaar. Gewoon een beetje. Ja, maar eens even de binnenlijntjes, Boersma. Kom op, hè, niet best van, hè? Goed, die vet. Nee, maar even geduld doen, net de hutwollen. Eerst de randje voorzichtig, dan kist toch heus wel. Maar alleen de tiert even nemen. Goed zo. Gewoon rustig, want we houden het tiert. Maar het is het dan nog helemaal op meidje, dus alle tiert. Nou, dit is een leuk klus. Wie halen jij dus eigen taartjes? Wie had het te pakken? Door even vanaf op gang gaan. Maar Wie had al wat? wie had al haast heel wel? Wie komen er wel? De onhouder wint altijd. Ja, je zwart hebben. Al je zwarte vingers. Ik kan ook Nee? ik kan ook niks zwart aan doen. Oh. Nou, ik ga mezelf een beetje bestiften, ja. Wil het wat, jongens? Ik ben goed. Toppie. Ik vind ja, dat kan het wel mooi. Dus je weet wel welke jaren die had en welke ik die had.
Die surprise. Maar ik was te zien waar ze toen makken had, hè? Dat is wel lekker. Ah joh, ik liep me heel de vinger nog. Heel irritant. Zie je het nog als automatisch, als dan echt nog 6 voeten. Ja, dat ook, hè? Ja. Was net al eerder, hè? Die brutte vlak net. Die Brutte vlak weet net. het Nee, wel. rijd ik dan maar in de warm misschien. Ja, die line. Kun ik die? Ja, ik Oh, dat is moeilijk. help ik die hier maar. Nou, maar je moet even zien. We hadden 2 hele ballen maken. En we zijn, er mag nog wat randjes verbonden worden. Ja, want anders als we hem op ook was zetten, maar het nog verbonden. Ja, schön, dit moet ik nog verbonden. Maar het kind beter in dat het droog is misschien. Of zo'n, En als het op kan zetten, moet ik nog met die Waar verbonden. is het dopje van? Oeh ja, dat is wel een goed idee. Dat droog wat eruit misschien, hè? Nou, tevreden zaken? Heel leuk. Ja, ik toch? Het begint mij. Nou, mooi. Er passen de cadeautjes dus ik mooi in aan de post. Misschien nog een letter erbij. Ja, iets voor chocola. Iets voor chocola. Nou, top. Nou, ik ben echt tevreden. Jara, bedankt voor die hulp. Anna. Ja. Ja. Eerst moesten we wat op gang komen, maar het is uiteindelijk slagen. Ik denk dat die meester hier wel blij van wordt. Ik kan hem mooi op zijn kamer zetten. Oh nee. Net echt met voetbalje. Nee. Eh. Oorsprijzen. Die voor 3 kriegen. Oeh, dat weet ik niet meer. Oh, die wie steken. Wat hier stokken we? Maar we hier vocht in hinderwakken, toch? Ja, van ik. Ja. Oh ja. Een stakje er. Ah, leuk. Ik ben heel benieuwd wat je krijgt. Wat hast je misschien wel iets van voetbal, denk ik. Ik hier voetbal. Ja. Een nieuwe voetbal. Ik hier... Chocola van me, hè? Ja, chocola. Is dat wel lekker? Ik weet eigenlijk zo. Slime van me? Oh ja, slime. En... Ik weet het wel. Nee, Verhaal was steeds vliegen. Oeh, wat ik nog een gedichtje maakt, ja? ja, 8 cent. 8 Ik cent, bedoel, oké. was toen je schieten had, was Nee, van wat- Annikie is. Nee, wat ik dit hier had wel. En ik wil... Sleutelbal? Nee, ik weet het niet meer. Ik had niet veel hoor. Oh ja, dat is een leuk. Ja. Nou ja, ik ben heel benieuwd wat zaak krijgt. Dit is een surprise, maar eerst nog mijn opdroeien. Ik zal het even nog oproemen hier omheen. En dat er dan opdroegen is, dan kan de lijntjes even binnen. Kan cadeautje erin. En maakt er dus nog een gedicht in. Van ons succes. Vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenkom heen. En via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Want mijn chatvlog. Hey hoi! Hey hoi!